Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Aan Tafel Bij. Kleinere visjes en af en toe zat er eens een grote aan. Maar het is vooral heel leuk om te doen. En het enthousiasme, dat is vooral het allerleukste. Welkom bij Omroep ZVL. Mijn naam is Nicole Wieme. Vandaag zijn we te gast in Bed & Breakfast De Zeeuwse Stee in Kloosterzande. Hier ben ik niet zomaar, want ik heb een hele bijzondere gast aan mijn tafel zitten. En wie heb ik hier? Goedenavond, mijn naam is René de Hollander, operationeel expert wijkagent in de gemeente Terneuzen. Oké, René, dat is een heel mond vol. Wat houdt dat in? Ja, ik ben de leidinggevende van de wijkagent in de gemeente Terneuzen. Dus dat betekent dat wij ons bezighouden met de structurele problematiek. En dat ik de wijkagent aanstuur. Dus structurele problematiek, betekent dat, kan je daar iets meer verdiepingen geven? Ja, ik denk een agent is een agent, maar dat is niet zomaar, denk ik, hè? Nee. We hebben we hebben een hele hoop verschillende rollen. En de wijkagent is in die zin echt een vooruitgeschoven post. Waarin we proberen in de wijk de verbinding te hebben met de bewoners. En ook te proeven en te horen en te zien welke problemen er spelen in de wijk. En wat er dan benodigd is. En dat is eigenlijk heel breed van criminaliteit, drugsproblematiek tot aan zorg en psychiatrische problematiek waarin we ook een adviserende rol in nemen. Ja, maar de verbinding, op welke manier moet ik dan denken, verbinding? Ja, wat is jouw gedachtegang? Hoe word je daarin aangestuurd? Of hoe gaat het? Want wij als kijker weten niet precies hoe je dat allemaal doet. Of hoe stuur je zo'n groep aan om verbinding te krijgen? Ja, dat is uiteindelijk eigenlijk een doorlopend proces waarop we continu ook proberen te evalueren van wat doen we nu en doen we nog de juiste dingen die we moeten doen en zijn we ook in verbinding. Zeker met alle veranderingen ook binnen de organisatie, dan vraagt dat toch continu reflectie. En wat wij in ieder geval beogen is dat de wijkagent een contactpersoon is voor de buurt en dat we zowel ook in de digitale leefwereld als gewoon fysiek in de wijk bekend zijn. En dat betekent niet altijd dat de wijkagent aanwezig is. Maar we proberen uiteraard ook met behulp van onze collega's om ze zo goed mogelijk te positioneren. Maar een wijkagent is dus echt iets anders dan een gewone agent. Ja. Dan ben je echt gespecialiseerd. Ja, dat klopt. Ja, dus en die zijn dan speciaal opgeleid? Of hoe? Ja, dat klopt. Ja? Dat klopt. Dat is een echt specifieke functie. En dat is ook met name bedoeld om binnen het netwerk in het veiligheidsdomein de samenwerking aan te gaan om de problemen gezamenlijk op te lossen. Want zoals u wellicht kunt begrijpen, kunnen wij als politie niet alle problemen oplossen. En daar zijn we ook niet voor. Maar we zien en horen wel heel veel. En we kunnen dan wel vanuit die rol ook adviseren naar bijvoorbeeld de gemeente of zorginstanties of doorverwijzen naar specialistische zorg. Dus dat komt er ook allemaal bij kijken. Okay. En om die afstemming zo goed mogelijk te hebben. En om ook dat netwerk voldoende duidelijk in beeld te hebben. Dan is het goed dat de wijkagent er is. Ja. Die heeft beeld bij eigenlijk de instrumenten die ze tot de beschikking hebben. En dat betekent dat je soms ook anders moet durven kijken naar de aanpak van problematiek. Oké, maar dit is eigenlijk volgens mij een heel nieuw beroep. In mijn tijd had je dat niet. Dat was meneer de agent en de pet past ons allemaal. Maar dat is eigenlijk door de toekomst zo ontwikkeld? Of, Nou, het is allemaal... ik denk toch al wel een lang bestaande functie die wel natuurlijk meebeweegt ook en continu doorontwikkeld wordt. Okay. Maar het is al wel een hele lange tijd dat er wijkagenten bestaan. We merken dat het ook gewoon heel relevant is om juist in verbinding te zijn. En ook, net zoals de afgelopen jaren, zie je best wel een terugloop aan aantal politiemedewerkers en medewerkers. En des te belangrijker is het om goed in verbinding te blijven. Dat vroeg ik me ook af, want ik had met je collega erover en die zei Ik dacht, je hoort wel je meer blauw op straat. Ja, jullie hebben natuurlijk ook met bezuinigingen te maken. Mm-hmm. En dan zie je dus, maar hoe stuur je dat dan aan? Heb je uit ieder dorp een wijkagent? Of uit ieder dorp een paar agenten? Hoe werkt dat dan precies? Nee, dat is in principe allemaal op de politiesite terug te vinden. Niet ieder dorp heeft een eigen wijkagent. Er zijn ook wijkagenten die hebben meerdere dorpskernen onder zich. Dus die wijken die zijn in principe terug te vinden op de site van politie.nl. En
Kijk, het is niet meer zoals vroeger dat de wijkagent iedere dag op zijn fiets in de wijk zit. Alleen wat er nog wel kan, zijn gewoon heel veel mogelijkheden om wel in contact te komen met de wijkagent. Zowel fysiek aan het bureau, gelukkig nog steeds het bureau in Terneuzen ook, maar ook in Oostbrug en Hulst zijn bureaus binnen Zeeuws-Vlaanderen. En ook op digitaal gebied proberen we die bereikbaarheid wel te hebben. En het is aan ons natuurlijk de kunst om samen continu na te denken van oké, maar wat moeten we dan doen en wat zijn de juiste dingen met elkaar? Omdat we inderdaad niet alles altijd kunnen aanpakken. Ja. Je vertelde mij ook dat er pop-up bureaus zijn. Kan je daar iets meer over vertellen? Ja, klopt. We hebben recent de Week van de Wijkagent geïntroduceerd. En dat was van ons uit een actie om juist te promoten en in verbinding te zijn. En stiekem ook al een beetje om het verwachtingspatroon van de burger en inwoners wat bij te schaven. Omdat we merken dat er nog een verwachting is dat de wijkagent iedere dag door de wijk zou moeten fietsen. Alleen dat kan niet meer. Dat is gewoon de huidige realiteit. Dat is voor ons niet mogelijk. Maar we hebben wel een stimulans geboden om aan te geven dat er nog heel veel wel mogelijk is. En daarin hebben we nauwe samenwerking ook met de wijkcoördinatoren van de gemeente. En die zijn met name op het stukje leefbaarheid toegespitst. En juist door ze gezamenlijk in de wijk te laten acteren. En in dat geval hebben we pop-up bureaus, dus een zogenaamd politiebureau of een kantoor van de wijkcoördinator in de gemeente. In de lokale supermarkt opgezet met een staattafel. Okay. En daar gewoon puur die benaderbaarheid aan te bieden. Maar dan wordt dat ook aangekondigd? Of kan je dat dan zien op de site van de gemeente of op de politie-site? Ja. Want ik volg jullie nu ook op Facebook. Ja, nou dus, kijk. Dat zijn dan de eerste resultaten. Dus dan denk ik van, goh, dan zie je. En dan denk ik, ja, als ik een handje kan meehelpen. Ja. Want ik denk dat niet veel mensen dit weten. Van, goh, ik wil iets of ik heb iets gezien. Waar kan je dan terecht? Ja, nou, het is niet zo dat dit een structureel iets is. Hè. Dit was in dat geval een eenmalige actie. Er komt wel opvolging op. Maar zodra de wijkagenten zo een actie doen of ze zijn in de buurt aanwezig, dan is het met name via de social media dat verspreid wordt. Ja. Ja, je moet wel meegaan, hè? Want zo blijf je wel zichtbaar. Ja, kijk, andersom dan. We proberen met name te denken van de problemen die buiten zijn. Hoe vertalen we dat naar een aanpak intern? Dus niet in vaste protocollen of vaste structuren te werken. Neem bijvoorbeeld alle oplichtingszaken met nepagenten, de pinpasophalers. Nou, dat is natuurlijk schokkend. Dat heeft ook een grote impact. En we zien met name een wat oudere doelgroep. Ja. En die benaderen we niet zozeer via de social media. Nee. Ja, wat we daar bijvoorbeeld hebben gedaan is via Tafeltje Dekje een flyer en preventiemateriaal mee laten versturen. Nou, dat is mooi. Via het Zeeuws-Vlaams advertentieblad of dat soort mogelijkheden benutten om juist in contact te komen met een andere doelgroep. Ja. Dus zo proberen we iedere keer te kijken van met welk probleem hebben we te maken en hoe komen we dan zo goed mogelijk in contact met de betreffende doelgroep. Ja, dat is natuurlijk een enorme verschuiving. Hè? Vroeger had je natuurlijk een winkeldiefstal, maar nu zie je inderdaad zulke dingen. Ja. Daar ben ik zelf ook het slachtoffer van geweest. Ach, ja. Dus, en daar let ik niet goed op. Maar toch, op het laatste had ik het door. Maar je hebt het niet altijd in de gaten. Ze bellen je op. Of via Facebook of via, dan zie je wat toesturen. En dan heb je zelf niet in de gaten. Dus dan denk ik, je hoeft niet al te oud te zijn. Nee, zeker niet. Nee, mensen net als ik, die ben druk. En dan denk je, En dan denk je, wat heb ik nou toch gedaan? Ja. Dus dat is best moeilijk. Maar ik neem aan, als mensen dus op dat punt worden opgelicht, is er ook slachtofferhulp. Zit dat verbonden aan jullie slachtofferhulp? Het is een aparte organisatie, dus het is geen onderdeel van de politieorganisatie. Maar we hebben wel een hele nauwe samenwerking. Dus op het moment dat er incidenten zijn waarbij slachtoffers zijn, en dit soort situaties dan ben je ook slachtoffer van een misdrijf, dan wordt er zeker slachtofferhulp op ingezet. Ja. En als we echt hele ingrijpende gebeurtenissen hebben, dat kan zijn bij maatschappelijke impact of een verkeersongeval met ernstige afloop, dan proberen we ook wel eens om een directe inzet van slachtofferhulp te realiseren. Okay. En dan hebben we gewoon heel nauw contact met elkaar om dat wel direct te verzorgen. Nou, je hebt me ook iets verteld dat dus mensen dus inderdaad met een auto-ongeluk of een overval, dat je altijd wel
iemand een vast contactpersoon krijgt. Lijkt me ook niet altijd makkelijk als je een kleine organisatie hebt. In onze streek. De stad is heel wat anders. Dat heb jij ook verteld. Je bent ooit begonnen in de stad. Ja, dat klopt. Als Zeeuwse jonge gast ging je naar Leiden, ik werk toch? nog steeds in de stad, hè, Terneuzen. Ja, dat is waar. Ja. Maar ik bedoel echt Nee, ik de begrijp wat u grote bedoelt. stad. Ja, Als dat Zeeuwse nuchtere jongen ging je naar Leiden toe, Ja, toch? dat klopt. Ja. En daar hoe lang heb je daar gezeten? Daar heb ik 5 jaar gewerkt. 5 jaar gewerkt. Ja, dat is heel anders dan als je hier in het Zeeuwse landje terugkomt. Ja. Ja, wat voor Het is verschillen allebei- had je dan? Ja, het is allebei prachtig. En in beide gebieden heb je politiewerk. Hè. Alleen je ziet een groot verschil in het aanbod van meldingen. Waar je in een hele drukke stad eigenlijk met name geleefd wordt door de frequentie aan meldingen. Daar zie je in een wat rustigere omgeving dat je veel meer zelf je werk moet zien en ook moet halen. Ja, als je goed kijkt, met elkaar ook, en dan bedoel ik ook op alle andere organisaties en gemeenten bijvoorbeeld, dan is er genoeg te zien. Ja. Dan is er genoeg te zien. Dat Dan hebben we denk ik werk voldoende. Ja, zeker. Ja, ik denk wel dat je inderdaad werk voldoende hebt. Ja. Je vertelde mij ook, je bent officier van justitie, toch? Of officier van dienst. Officier van dienst, ja. Officier van dienst. Vertel daar eens wat over. Want ja, dat klinkt heel duur. Nou, dat is niet, dat wil ik ook zeker niet pretenderen. Maar iedere dienst hebben wij inderdaad als 24/7 is er binnen district Zeeland 1 officier van dienst. En dat is een rol die we hebben. Dus je hebt een paar keer per geplande periode, dan voer je die rol uit. En dan ben je eigenlijk eindverantwoordelijk voor de operatie op dat moment. Dus je moet zorgen dat alle processen goed verlopen. En bij incidenten of waar je met de multisamenwerking te maken hebt met allerlei andere partners, dat we de goede dingen doen met elkaar. Ja. Je vertelde mij ook dat dus als iemand een delict heeft gedaan, en die komt binnen, wij zouden gelijk kijken van, blijf er ver vandaan. Maar jij stond er heel anders in. Kan je daar iets uit je hart over vertellen waarom jij die inleving hebt en iemand die delict heeft gedaan? Hoe ga je daarmee om? Nou, die zou ik eigenlijk breder willen trekken. Ja, Kijk, vertel. Ik ben ervan overtuigd dat politiewerk, dat is verbinding. Ja. En daarom vind ik het wijkwerk ook zo mooi. Omdat je daar nog iets meer in staat wordt gesteld om in verbinding te komen wellicht. Anderzijds kan iedere collega in verbinding zijn. En dat betekent gewoon, op het moment dat je in de auto rondrijdt en je houdt de ramen en deuren gesloten, dan ga je veel minder in verbinding komen dan op het moment dat je eens even uit de auto stapt of op de fiets de wijk ingaat of wat dan ook. En je ook oprecht geïnteresseerd bent. En op het moment dat je dat gaat doen, dan merk je vanzelf, ga je te horen krijgen wat er allemaal speelt en leeft in de wijk en wat voor problematiek er heerst. En ook op het moment dat er dan iemand is aangehouden en als verdachte bij ons binnenkomt, ja, dan moeten we volgens mij nog steeds de vraag stellen, maar hoe komt het nu dat we tot dit punt zijn gekomen? En als je die oprecht interesse hebt, en daarmee zeg ik echt niet dat we goed moeten praten of niet bestraft moet worden, zeker niet. Maar het leert je al anders kijken naar mogelijke oplossingen of te voorkomen dat het nogmaals gebeurt. Ja. En dat vind ik wel heel interessant. En daarbij heb ik inmiddels prachtige ervaringen dat op het moment dat je de ene keer iemand pakt voor een overval of een drugsdelict en je gaat een week later nog eens langs of nadat hij uit detentie is vrijgekomen, je gaat hem even bezoeken. Hoe is het nu met je? Gewoon enkel de vraag, hoe is het nu met je? Wordt dat van de opleiding meegegeven of is dat echt iets uit je hart? Pas je uit je hart? Nou ja, ik denk het laatste in ieder geval. Dat in ieder geval. En ik hoop dat er in de opleiding ook de juiste aandacht voor is. En daar proberen we ook aandacht voor te krijgen uiteraard. Omdat het denk ik gewoon voor iedere politiecollega het belangrijkste aspect van ons werk is. Ja. De oprechte interesse, het is echt mensenwerk. En we kunnen wachten tot iemand nog een delict pleegt en nog 3 keer en er dan 4 of 5 keer achteraan lopen, achter de feiten aan. En dan krijg je misschien veroordeeld. Maar hoeveel mooier zou het zijn als je proeft wat de voedingsbodem is voor dat gedrag en daar iets in kan veranderen. Ja. Ik moet eerlijk zeggen, ik vind het heel knap werk hoor, wat je doet. Want toen je vertelde van, goh, ik heb iemand met een overval moeten oppakken, maar later heb ik hem geholpen. Hoe help je dan iemand? Om weer terug in die maatschappij te komen, om weer terug met hem te praten. Hoe heb je dat dan gedaan?
Nou, ik denk, kijk, er zijn gelukkig een hele hoop instanties en hulpverleningspartijen die daar heel praktisch allerlei dingen in betekenen. Hetgeen wat ik vooral probeer, als wijkagent ook, is om de mensen te zien achter het delict. Ja. Of de mens achter de veroordeelde of achter de verdachte. En wij spreken altijd vanuit de politie in termen als verdachte. Maar als iemand veroordeeld is, dan is dat natuurlijk anders. En ja, eigenlijk hoef je daar niet heel veel meer te doen. En als ze merken dat je daarin oprecht bent geïnteresseerd. En mijn motto is ook altijd, als ik je kan helpen, dan help ik je. Maar als ik je kan pakken, dan pak ik je. En die dingen moet je ook laten zien. Dus sta ook klaar. Kijk, op het moment dat je iemand kan pakken, dan is dat denk ik ook gewoon ons taak. Hè? Dan moeten we iemand ook aanhouden en justitie verder het werk laten doen na het politieonderzoek. Of de rechter uiteraard. Maar de belofte, als ik je kan helpen, dan help ik je, die staat er nog wel. En als je mensen dat laat ervaren, dat je er dan ook staat. En hopelijk liever andersom, hè, dat je ze kan helpen voordat ze een fout begaan. Maar dat levert heel veel op. Ja. Dat is echt mijn ervaring, ja. Nou, ik vind het wel heel mooi dat ik ook bij jou mee mocht kijken in de keuken. Dat ik een dagje bij jou mee ben geweest. Ja. En ik hoop dat we de beelden daar ook nog van kunnen zien. René, wat ik aan jou wil vragen, heb jij iets waar de mensen terecht kunnen van een telefoonnummer of een website? Kan je dat nog benoemen? Zodat de kijkers thuis ook nog kunnen kijken van, goh, daar kan ik terecht, want ik zit nou met iets en ik weet niet hoe ik het moet oplossen. Ja, nou, er zijn verschillende manieren om in contact te komen. Hè. Uiteraard blijft bij spoed gewoon altijd 112. Dat hoop ik dat vanzelfsprekend is. Het andere meldnummer is 0900 en dan 8844. Dan is er geen spoed, maar krijg je wel politie aan de lijn. Maar ook voor de gemeente Terneuzen spreek ik dan even met name, omdat ik daar zelf werkzaam ben met de wijkagenten. Via de sociale media. De wijkagenten in Terneuzen zijn via Instagram en Facebook bereikbaar. En ook WhatsApp, via WhatsApp is de politie bereikbaar en allerlei andere digitale wegen. Dus er zijn eigenlijk heel veel verschillende manieren. En gelukkig kun je altijd nog binnenlopen bij het politiebureau in Terneuzen. In ieder geval tijdens kantoortijden, maar vaak ook 's avonds tot een uur of 10:11. Oké. Ja. René, ik wil jou van harte bedanken dat jij de moeite nam om bij mij hier aan tafel te zitten en toch het een en ander uit te leggen over jouw passie van je vak. En ik wil je heel veel succes wensen en de kijkers heel veel kijkplezier en tot de volgende keer. Dankjewel.